Tegelijk mooi het publiek komen de sporters één voor één aan bij Tiaf. Zij is de regerend Europees kampioen Martina Sablikova. En hier de twee Nederlandse troeven Irene Wust en Linda de Vries. Maar wij wachten op de jongste Nederlandse debutante op een Europees kampioenschap. Antoinette de Jong. Wilster Hoyt, Mem en haar 4 jongere zuske een plakje ziekje op de tribune komt Antoinette de Jong aan bij de artiesteningang. En ze is toch wel een beetje nerveus. Ja, dat wordt is natuurlijk wel even een heel groot publiek en ja, wel heel erg leuk. Ja, koes het sliepen vannacht? Jawel, Ja, toch wel? Dat gaat nog wel, ja. Oké, laatste rit hè? Ja, klopt. Welk is de fort, Tingst? Nou, ik zal Sjen, ik weet net hoe de oren rieden, maar ik ga gewoon mijn eigen race rieden. Ja, en wanneer ben je tevreden? Als mijn race goed binnen en ja, misschien een per. De nou, zontje-jarige Antoinette begon met rieden doet ze 4 jaar oud weer. Op het wetter, achterhoes. Daar had ze het rieden leerd. Toen stond ze achter de stoel voor het eerst op de ijs, maar dat wou ze net zo net op de stoel, achter de stoel schaatsen. Want dat vond ze gewoon, ja, ze schaatsen gewoon zo fut. Echt wie? Ja, ze staat echt zo fut, dus ze stond echt helemaal verbaasd van, nou dat ken helemaal net. Maar het wie was ze. Ja. En ze die vrij gauw mooi aan de wedstrijd, toch? Ja. Ja, dat was heel snel ook. Ze ging 1 keer op de ijs staan en toen de wedstrijd af. En oorzie ze misschien ook wel won, alleen ze zeggen achteruit bij de oorblauw. Ja, dat is het waar. Op een 400 meter neemt Antoinette de Jong het op tegen de Russische Jekaterina Shikova. Ready. Antoinette finisht in 39:42 en dat betekent een nij PR en boven dat een podiumplak. Hier is echt sowieso net verwacht. Het is echt een verrassing. En ik zei echt de tiet. Ik dacht, yes, ik heb een PR op de 400 meter in wat ik ervoor zei. Het is wel echt gaaf. Het is echt super. En op de 3e plaats namens Nederland in een nieuw persoonlijk record van 39:42 Antoinette de Jong. Het is ongelooflijk. Ja, ik vind het geweldig. Het is daar ook net alone. Op haar debuut bij dit EK pakt Antoinette de Jong gelijk een bronzen medaille achter toppers als Erbanova en Lobisheva. Ik kan het helemaal geloven eigenlijk. Nee. Zijn ze nog wat, Sindai? Ja, goed erin en ik dacht, ja, hiermee. De bronzen medaille is een geweldige opstekker. Al dat coach Erik Bouwman er alles aan om al te hege verwachtings van de rest van het toernooi te temperen. Met alle Pechsteins en Sablikova's en Wustum die zoveel ervaring hebben, is het op een grote vierkant met een 5 kilometer erbij mogen we niet heel veel verwachten, denk ik. Maar ook op de 3 kilometer riet Antoinette de Jong een prima race. Haar PR zit op 4:0:02 en daar zit ze maar krek boppen. Bij 4:0:48 hoornhaverde ze haar in de top van het klassement. Ja, terwijl ik dacht, wow. Ja, zo heel leuk. Ja, schrik je daar dan super van? Ja, het is shot wel mooi uit als het wel een plakken achter iedereen. Dus ja, ik hoop dat morgen nog zo'n super die wordt. Op Sneun staan de 1500 en de 5 kilometer op het programma. Maar netjes staande het succes van Juster verwacht de familie net nog meer medailles. Nee, Juster weer boven verwachting en een podiumplak net verwachten, maar Joert komt hij er net. Nee? Nee. Lekker schaatsen, lekker genieten. Ja. Het belangrijkste. Antoinette had op een nij een superdij. Ze riet 2 keer een nij persoonlijk record. Op de afsluitende 5 kilometer verpulvert ze haar PR maar liefst 8 seconden. De doelstelling voor omvang van het toernooi wie om bij de eerste 8 te eindigen. Maar Antoinette eindigt uiteindelijk als 5e. Het podium is van Oranje, bij kampioenen Irene Wust en Linda de Vries en Diana Valkenburg. Maar de grote verrassing van dit EK is Antoinette de Jong. Nou ben ik 4e geworden en echt super blij mee. En het is net dit is echt, dit bloedt wel in mijn holle, dit hele hier nog. Dus ja, dat is super.